De sfeer zit er bij de onleunwenningen bij Bruggelenkamp in de Westereen al goed in. Het Europees kampioenschap is in ontocht en daar joggen de Trijenborrelje al mannen naar uit. Want alles kleurt oranje. Ik ben echt voetbalgek. Ja. En daarom hebben we hier de zaak bezierd als eerste van de Westereen. En we hopen dat Nederland zijn best doet om te winnen, midden ze net de vlag die blauw hingen. Voetbal had altijd al een plakje in haar herthoorn. Ja, dat zit er al in. Hè. Ik ben met Cambuur begonnen. Dat vond ik prachtig. Wie ik lid van en alles. Maar ja, dit trekt dus meer. Hè. Nederland, wie moet er zin aan? Ze moeten winnen. Het liefst joggen ze alle wedstrijden te jaren. En er ongeet haar dan ook geen in dit EK. Nou, wij bedoelden speciaal om thuis. Ja. Ja, en wij zwargen wel dat er wat lekkers op de tafel is. En we genieten er alle van. En als de eerste goal, hè, dan gaan we je boeten staan en dan razen we alles bij elkaar. Maar hoe schatten de Borrelje de kansen van Nederland aanzien? Nou ja, ik hoop dat ze wel een beetje bij de eerste komen, maar ja, dat is altijd een opwachting. Ik tel dit de bal is rond en je wil alle graag winnen. Nou, de selectie zou misschien goed werden, alleen dat Nederland zit in een vierde pool. Mochten ze eventueel als zwarte eindigen, en dat hopen we alle jaar, dan gaan ze verder. Ja. En ooit is gebeurd. Maar mocht het gebeurd werden, alles bloed hingen. Ja, tot een laatste. Beetje rond laatste. En zal Nederland Europees kampioen worden? Wat denk je ook? Nee, want Van Dijk die is nog geblesseerd en dat is dus de beste voetballer van Nederland. Maar hij doet de eerste ronde wel mee, maar net verder. Zonder Van Dijk redden we het net. Nee. Maar dat Nederland het redden eindigt, Nou, dat is nou best, dan had hij bij het dienen. Ja. Maar wat denk je ook? Nederland Europees kampioen? Nee, we willen geen Europees kampioen. Dat moet Frankrijk of Duitsland. Ja. Nou, dan moet ze wel goed hebben, want dan zou ik het echt net zetten. Nee. Nee.